Goedenavond, Karin. Je bent van Vos Jewelry. We staan vandaag bij de prijsuitreiking van Miss Wellness Beauty. En jij bent een van de partners die een prijs uitreikt. Welke prijs heb je uitgereikt vandaag? Vandaag heb ik witgouden oorringen uitgereikt. Een kriooltje met daaraan slingers bezet met diamant. Ja, ja. Ja. Mag ik ook vragen hoeveel waarde dat ongeveer heeft? Ja, dat was rond de 2000 euro waard. Ja. Amai, dat is wel een serieus cadeau, hè? Ja, maar ze zijn het waard. Hè? Ja. Dat klopt. Er is nog een ander voordeeltje bij verbonden voor Nina, denk ik. Ja, Nina, we hebben samen een fotoshoot gedaan. En ze wordt het gezicht dit jaar van Vos Jewelry. Dus zij zal op alle advertenties spreken, ook op de boekenwijzertjes, pardon. Dus op uitnodigingen, we gaan haar echt in de focus stellen. Ja, amai, dat is wel een hele eer eigenlijk, hè? Ja, maar... Ik vind wel dat ze het verdient, hè? Ja. Hoe komt dat je verbonden bent met een misverkiezing eigenlijk? Dat is heel toevallig geweest, door Jody in feite. Daar was vroeger iemand die ik kende die daar klant was en die heeft daarover gepraat. En zodoende ben ik nu al voor de derde keer hoofdsponsor. Ja, ja. En ik hoop dat nog lang te zijn. Ja, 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 dat is natuurlijk een leuke omgeving. Ja, het is eigenlijk geen misverkiezing. Het is eigenlijk wel meer een ambassadrice verkiezing. Hè? Ja, dat klopt. En ik denk, mag gezegd worden, Anne en Patrick doen dat ook uitmuntend qua organisatie. De dialoog, de wisselwerking tussen de partners en de organisatie is heel goed. Ja. Dus volgend jaar mogen we je terug verwachten dan? Ah, ik hoop het toch, ja. Bij goed welzijn toch, hè? Ja, want het is altijd spannend, hè. Want nu beginnen we straks terug opnieuw naar de nieuwe meisjes te kijken. Ja. Nu, wat boeit je eigenlijk aan een meisje? Hoe moet voor jou een meisje zijn die ambassadrice is van een wellness sector eigenlijk? Ja, ik denk vooral persoonlijkheid. Hè. Het is nu 3 jaar dat ik meedoe en het zijn 3 totaal andere meisjes. Ja. Maar die hebben elk hun uitstraling, hun persoonlijkheid en ik vind dat respect verdient. Ja. Oké, wat trekt je meest aan in zo'n persoonlijkheid of in die uitstraling? Wat moeten ze zeker hebben? Diepgang. Hoe zeg je? Diepgang. Ja, diepgang. Het mooie zijn, wat ze alle 3 al tot nu toe waren, is natuurlijk goed meegenomen. Maar ze zijn allemaal, hoe zou ik zeggen, zeer gemotiveerd. En zeker niet bang om zich in te zetten, om echt die ambassadrice te zijn. En die uitstraling die ze erbij hebben, dat vind ik heel tof. Ja. Okay. Fijn, dat is een mooie afsluiter. Ik wens je nog een heel fijne avond en tot de volgende keer, Karin. Okay.